This congregation was founded in the fires of the Inquisition. Een land geboren in een godsdienstconflict. Hij is al gewurgd en nu maken ze het dus af door hem, ja, door hem tot ontploffing te brengen. Wordt het eerste land waar je mag geloven wat je wil, maar alleen thuis. Dat is toch ongelooflijk? Dit is echt een kerk. Hoe geheim kun je dit houden? En voortdurend liggen scherpslijpers op de loer. Vondel is doodsbang dat Nederland de weg zal gaan van terreur en onderdrukking. De uitvinding van de Nederlandse tolerantie. Dat is typerend voor Vondel, hoe je ook denkt en wat je ook vindt. Je moet anderen vrijlaten. Hoeveel mensen komen hier op een vrijdagmiddag? Normaal is er tussen de 800 en 1000 mensen. Het was vandaag een beetje regenachtig, vandaar dat het iets rustiger is. Maar normaal 1000 mensen makkelijk. Een kleine 1000, dat is veel. Dat is aardig veel, ja. Dit gebouw, dit is voorheen een badhuis geweest. Helemaal omgebouwd tot een ruimte waar je kan bidden. Met de bedoeling van de jaren 80 van, ja, we gaan toch een keer weg. Dus ja, over 10 jaar hebben we het niet meer nodig. Dat was de opzet. Weg is terug naar Turkije? Terug naar land van herkomst, ja. Nu zijn de meeste mensen gebleven en nu zit je hier met 1000 man. Wij groeien er al een tijdje uit in de zin van, ja, dat er vooral vrijdags heb je alleen maar plaats voor mannen. Er is geen ruimte voor vrouwen die dan ook de moskee willen gaan bezoeken. En ook bij feestdagen en dergelijke is het gewoon te klein. Maar aan de overkant komt er een waanzinnig mooi gebouw. En dat wordt de grootste moskee van de Turkse tak van de moslim, zeg maar. Een van de grootste moskeeën van Nederland. Midden in een oude woonwijk van Utrecht. Zo komen er meer in ons land. En ze brengen een discussie met zich mee die juist geluwd leek na de leegloop van de christelijke kerken sinds de jaren 60. Wat is de plek van het geloof in onze samenleving? Hoe zichtbaar mag het zijn? Hoe close kunnen mensen van verschillend geloof zijn? Het zijn vragen die nu aan moslims worden gesteld. Nog niet zo heel lang geleden vragen voor ons allemaal. Kerstmis is het feest waarop een heleboel jonge mensen de belangrijkste stap voor hun huwelijk zetten, hun verloving. En misschien is ook juist kerstmis wel het feest waarop sommigen zich dan extra realiseren dat ze een verschillend geloof hebben. 2 geloven in 1 huwelijk. Kan dat of gaat het beslist niet? Als je dus heel sterk in je geloof staat, kan ik me voorstellen dat het mis zal gaan. Ik geloof dat het eigenlijk nooit kan. We hebben de offering zo verschillend is geweest, dat het dan zelfs onmogelijk is. Ik geloof niet fijn is als je dus zelf wel gelovig bent, als je dus altijd naar de kerk gaat. En als je man dus nooit meegaat, lijkt me helemaal niet leuk. Ooit was het eenvoudig. Tot de 16e eeuw maakt iedereen in de Lage Landen deel uit van de Rooms-Katholieke Kerk. 1 God, 1 kerk, 1 waarheid gegoten in eeuwenoude rites. Maar dan dagen de protestanten het gezag van Rome uit. Ze willen een zuivere kerk, zonder processies of wierook, zonder spullen en krullen. De kerk van Rome probeert de nieuwe geest met geweld te keren. Dit moet de domtoren zijn. Ja. En die is? Dat is daar. Die is daar. Dus daar moet het ongeveer hier zijn, toch? Ja. Voor de PTT. Ja.
Nou, het verkeersbord hier ongeveer. Ja, vrolijk word je er niet van. Wie is dit, dat hij dat verdiend heeft? Ja, verdiend, dat weet ik niet. Hij is Henri Eemkens, een doopsgezinde. Die een ketterse bijeenkomst had bijgewoond. En daar gepakt was met een heleboel anderen. En hij is een van de twee die geëxecuteerd is daarvoor. Volgens de wet van de koning. Philips II. Koning Philips II. Die had wetten uitgevaardigd. Die zeiden dat alle ketters verplichte doodstraf zouden moeten krijgen. Je ziet hier allemaal omstanders. Wat vonden mensen in de Nederlanden daarvan? Eigenlijk vond iedereen in 1562, dus katholieken en protestanten, dat al niet een goed idee meer. Katholieken ook niet? Katholieken ook niet. Men vond dat het niet goed werkte. Dat het niet hielp om mensen tot betere gedachten te brengen. Dus eigenlijk zijn niet alleen protestanten, maar ook katholieken en ook de lage overheden, de stadsbesturen, die vinden dit eigenlijk al geen goed beleid meer. Maar de overheden moet van de niet? Nee. En de katholieken niet? Nee. Maar het moet van de koning? Het moet van de koning. En dat is ook een belangrijke reden voor het ontstaan van de opstand. Deze geschiedenis is ook een, dit soort geschiedenissen, is een belangrijke reden dat mensen wisten wat ze niet meer wilden later in de Gouden Eeuw in de Republiek. Ze vinden het niet kunnen? Ze vinden het niet kunnen, nee. Onder leiding van Willem van Oranje komen de Nederlanden in opstand tegen de Spaanse koning Philips. Aanhangers van de gereformeerde kerk gaan in die strijd voorop. En met succes. Langzaam tekenen zich de contouren af van een eigen staat. Wat moet die afspreken over religie? Plechtig moment. Plechtig moment. Dit is hem dan, hè? De Unie van Utrecht. Je ziet hem voor het eerst. Ja, ik heb hem ook nog nooit in het echt gezien. Hey, dit is een legendarisch stuk. De Unie van Utrecht. Ja. Maar wat is het eigenlijk? Ja, het is het stuk wat bijna twee eeuwen, of iets meer dan twee eeuwen, eigenlijk als de grondwet van de Republiek heeft gefunctioneerd. Wat staat hierin over geloofszaken in de Republiek? Ja, er is een heel artikel aan gewijd. En dat is natuurlijk niet voor niks, want geloofszaken zijn het hete hangijzer. Hier hebben we het, nummer 13. En de zoveel het punt van de religie aangaat. Komt er een uitleg dat iedere provincie het eigenlijk mag regelen zoals ze zelf willen. Behalve dat een ieder particulier in zijn religie vrij zal mogen blijven. En dat men niemand ter koze van de religie zal mogen achterhalen of onderzoeken. En dat betekent dat ieder particulier, ieder individueel persoon zelf mag weten wat hij gelooft. En dat niemand hem daarvoor mag vervolgen. Het gaat de staat niet meer aan wat je gelooft. Wat gaat de staat nog wel aan? De staat denkt dat een staat met meer dan één kerk al gauw een rommeltje zal worden. En er is dus maar één staatskerk. Dus het recht wat je hier krijgt is om met rust gelaten te worden, wat je ook gelooft. Maar je mag niet samen met anderen bij elkaar komen om een kerkdienst te organiseren zoals het jou goed dunkt. Dat blijkt natuurlijk ontzettend moeilijk te controleren. Dus als jij alternatief met je buren samen een beetje gaat zitten bijbelezen, ja, het mag niet, maar het kan natuurlijk wel. En dat wordt ook de praktijk in de Republiek. Mensen kunnen thuis toch van alles doen waar niemand echt achterkomt. Nou, dan krijg je huiskerken en schuilkerken. Die dan? Ja, of daar? Nou, de Mariahoek. Klinkt al een stuk veelbelovender. Warm, zou ik denken. Ja, is meer een hofje eigenlijk, hè? Ja. En dan? En dan, daar? Ja? Misschien worden we eruit gegooid. Maar nu?
Garderobe, toiletten? Partycentrum? Schuilkerk van Sint-Gertrudis. Oh, wat mooi. Ja, hij is echt prachtig. Een echte schuilkerk met extra galerijen, zodat er zoveel mogelijk mensen op kunnen. En zo rijk versierd. Ja. Dit is echt een kerk. Hoe geheim kun je dit houden? Nou, ik denk niet dat dit erg geheim was. De buren wisten hiervan. Ik denk dat iedereen dat wist, ja. Er gaan mensen naar binnen en naar buiten. Er is muziek klinkt hier. Dat moeten mensen geweten hebben. En waarom dan doen alsof het geheim is? Ja, dat is de kern van de religiepolitiek in de Republiek. Je lost het probleem op door het bestaan ervan te ontkennen. Je doet alsof er maar één kerk is, alsof er maar één soort christenen in je samenleving zijn. Je valt verder niemand lastig die zich daar niet aan conformeert. En tegelijkertijd kun je de fictie ophouden dat je hier in een keurig Europees land bent met één staatskerk. We doen gewoon alsof iedereen hier gereformeerd is en dat is dat. De schijn ophouden. We houden de schijn op. We houden de schijn op. Het heeft iets van het coffeeshopbeleid. Je mag wel een winkel openen waarop staat coffeeshop, maar er staat niet op hier verkopen men drugs. En dat doen we nog steeds niet, hoewel iedereen weet dat het zo is. Eén God, één kerk, één waarheid. Met de gereformeerde staatskerk doet het land het van een afstandje bezien zoals het hoort. Maar in praktijk raken de gelovigen het al maar meer oneens. Ook protestanten onderling. Dit is de Krijtberg. Dat zijn de katholieken. Daar de jezuïeten zelfs. Ja, ja. Maar wij gaan op zoek naar de protestanten. Ja, de protestanten, dat wil zeggen de doopsgezinden. Want dat is natuurlijk een heel aparte kleine groepering in het protestantisme. In Amsterdam in de tijd zo'n 7%. En zij hadden het niet over een kerk, maar ze hadden het over een schuur. Want het woord kerk vonden ze veel te plechtig en te ambitieus. Wij gaan ter schuren. Wij gaan ter schuren. Ja, dankjewel. Het lijkt inderdaad helemaal niet op een kerk. Nee, nee. Dit is ook een oude steeg. Een oude Amsterdamse steeg geweest. Tussen twee gebouwen waar die doopsgezinden bij elkaar kwamen. En dat moest een beetje in het geheim gebeuren. Kijk, het stadsbestuur wist wel dat ze hier bij elkaar kwamen, maar dat mocht niet openlijk. En de bekendste doopsgezinde van die tijd zou de toneelschrijver Joost van de Vondel worden. Joost van de Vondel, die is hier deze steeg echt geregeld geweest. Die is hier lidmaat geweest van de doopsgezinde gemeente tot hij ongeveer 50 jaar was. Vondel zelf is geboren in Keulen. De familie was doopsgezind en had uit Antwerpen moeten vluchten. Dus uit de Nederlanden, uit de zuidelijke Nederlanden. We waren naar Keulen gegaan. Dat was ook een katholieke stad, maar veel toleranter. En op een gegeven ogenblik dan wordt vanuit Vlaanderen aangedrongen op vervolging van de doopsgezinden in Keulen. Ook in Keulen? Ook in Keulen. Dus ze worden opgejaagd. En er zijn ook getuigenissen van hoe dat gezin door Duitsland trok naar Amsterdam met een paard en wagen. En wat mij zo ontroert is dat die vader en moeder van Vondel met die kleine kinderen op die paard en wagen zitten. Dat er net een klein meisje geboren is. Dat er een wiegje hangt, vastgemaakt aan een paar staken. Dat wiegje daar schommelt en dat daar aan een lijntje de luiers hangen te drogen tijdens die tocht. En die voerman die zegt dan, het is net of het Jozef en Maria zijn. Yeah. Op de vlucht naar Egypte. Het gezin dat geen herberg kan vinden. Ja, dat dus inderdaad opgejaagd is. En dat is ook wel iets dat typerend voor Vondel is geweest. Altijd dat gevoel van, ik ben vreemd hier. Ik ben een soort buitenstander. En ja, vandaar ook, daar verklaar ik uit zijn drift voor vrijheid. Vrijheid, tolerantie is van enorm belang. Hoe je ook denkt en wat je ook vindt. Je moet anderen vrijlaten.
Dit is de Warmoestraat. Hartje, ja. Oude stad. Ja. Hier ergens moet Vondel gewoond hebben. Ja, de grote winkelstraat toen in Amsterdam. Hier hebben ook veel andere emigranten gewoond. En Vondel, een stukje verderop... Had hier ook zijn winkel? Had hier ook zijn winkel. En daar verkocht hij textielen, vooral zijde. En dan zat Vondel boven te werken. Dus hier. En daar schreef hij zijn meesterwerk? Daar schreef hij de Gijsbrug van Amstel en allerlei andere toneelstukken. En had daarmee grote invloed. Het hemelse gerecht heeft zich de lange leste erbarmd. Over mij en mijn benauwde vest en arme burgerij. En op mijn volksgebed en dagelijks geschrei. De bange stad ontzet. De Republiek was een toevluchtsoord geworden. Vanaf het begin van de opstand in de 16e eeuw voor allerlei mogelijke religies uit Europa. Dus mensen uit Polen die de drie-eenheid wensen te loochenen, die kwamen naar de Republiek. Allerlei Engelse sekten kwamen naar de Republiek. Je had doopsgezinden. Dus kortom, je had hier een totale verdeeldheid. En wat kunnen bestuurders dan doen om daar toch een lijn in aan te brengen? Nou, ze kunnen eigenlijk niets doen. Het enige, want... In de Republiek mag je die mensen niet vervolgen. Want dat is de Unie van Utrecht, die verbiedt dat. Elk mens heeft recht op zijn eigen geweten. En zouden ze het kunnen vervolgen? Ik denk dat ze het ook geen moment hadden gekund. Want de Republiek is een staat waarin de stadsbesturen in feite de diensten uitmaken. Er is een heel zwak centraal gezag. Terwijl in de meeste Europese staten had je een sterk centraal gezag. Wie hadden die stadsbesturen moeten inzetten als ze nou ineens in hun hoofd zouden hebben gehaald? Het is nu voorbij met die religieuze verdeeldheid. Van nu van worden we allemaal een gematigd protestant. Ze hadden geen leger ter beschikking. Het enige wat ze hadden was de schutterij. Maar wie zaten in de schutterij? Dat waren diezelfde burgers tegen wie opgetreden zou moeten worden. Dus dat schiet ook niet op. Met andere woorden, je moet wel schikken en plooien. Hoe dat schikken en plooien ging, dat kun je hier mooi zien op deze schuttersportretten. Die schutters waren gewapende burgers die de orde moesten handhaven. Een burgerwacht. Er zaten gereformeerden bij, maar ook lutheranen, doopsgezinden, zelfs katholieken. Ze waren tot op het bot verdeeld. Maar moesten wel samenwerken. En de oplossing zie je hier. De religieuze verschillen negeren en genoegelijk samen aan tafel gaan. Aan die houding is te danken dat de Republiek relatief heel weinig religieus geweld gekend heeft. Maar één keer gaat het toch dramatisch mis bij een conflict notabene tussen gereformeerden onderling. Aan de ene kant de vrijzinnigen, de remonstranten. Aan de andere kant de orthodoxen, de contra-remonstranten. Er waren allerdings einige Leute, sie nannten sich zunächst Arminianer, nach einem ihrer Begründer, später dann nannten sie sich Remonstranten, die waren nun vollkommen anderer Ansicht als die Calvinisten. Het is wel een ongelooflijk vreedzaam stadje, zeg. Het is een ongelooflijk vreedzaam stadje. Ja, is het ook. Altijd zondag. Ja, ja. Wat is hier nog origineel, 17e eeuws? Het huis bijvoorbeeld. Prachtige oude gevel. Met hele mooie gevelstenen. De Nederlandse leeuw. De Nederlandse leeuw. Een duif met een takje in zijn bek. En het zegt heel veel over de hoop waarmee mensen hier gingen wonen. Dit is de katholieke kerk. Later gebouwd. Maar er was natuurlijk ook al eerder een katholieke kerk. En hier? Dit is de doopsgezindenkerk, de Mennonietenkerk, zoals ze hier zeggen. Prachtige, eenvoudige kerk. Ah, en dit is uw eigen kerk? Dit is mijn kerk, de Remonstrantse kerk, hier. Gebouwd in 1624 door de stichters deze stad. Uitgewekenen uit Holland om der vrije godsdienst willen.
genaamd remonstranten. Remonstranten, ja. En dan is het gekke, we hebben hier nu een remonstrantenkerk. We hebben de Lutheranen gezien, de doopsgezinden, de katholieken, de joden. Allemaal broederlijk verenigd. Een toonbeeld van 17e eeuwse Nederlandse tolerantie. Alleen, we zijn niet in Nederland. Nee. We zijn in Duitsland, in Friedrichstad. Waar de remonstranten werden uitgenodigd om te komen. Er was in de 17e eeuw conflict. En dat conflict heeft zich over het hele land verspreid. Overal heftige debatten, heftige strijd over theologische vraagstukken. Kun je je nu bijna niet meer voorstellen, maar iedereen had het erover. Ja, dat ging over grote vragen. Es hat sich überwiegend der calvinistische Glaube in den Niederlanden gefestigt. Und der calvinistische Glaube ist ein sehr strenger Glaube. Calvin hat die Prädestinationslehre. Das heißt, die Calvinisten glauben an die göttliche Vorherbestimmung. Also die glauben, das, was im Leben mit einem Menschen geschieht, ist vor der Geburt bestimmt. Man kann im Leben nichts dagegen tun. Und da gab es damals einen Theologieprofessor, der hieß Arminius, der war mit dieser Prädestinationslehre, also göttlichen Vorherbestimmung, nicht einverstanden. Und es wurde sehr viel diskutiert im Kollegenkreis und die Diskussion erreichte später die Oberschicht Hollands und da hat man nicht mehr diskutiert, man fing an zu streiten. Er ontstaat een conflict tussen de remonstranten en de contra-remonstranten. Eindeloos theologisch dispuut. Ging het daar eigenlijk om? Oh, er zijn vast wel mensen geweest van wie het daarom ging. Maar dat is een kleine minderheid geweest. Het ging om totale andere zaken. Het ging om de macht in de staat bijvoorbeeld. Dus remonstranten die worden gesteund door de voorstanders van zoveel mogelijk stedelijke vrijheid onder leiding van Oldenbarneveld. En aan de andere kant zoeken de contra-remonstranten zoeken ook naar een patroon. En wie is die patroon? Maurits, de stadhouder, een beroemd veldheer. En dan is het afgelopen, want kijk, wie is de baas van het leger? De veldheer. En ik heb hier een plaatje. Maurits legt zijn gewicht in de schaal. Oh ja, dat is prachtig. Kijk, nou, aan de ene kant zie je de jas van Oldenbarneveld. Kortom, zijn staatsjas. Ik bedoel, dit is niet zijn dagelijkse jas, dat is zijn staatsjas. En die heeft heel wat gewicht in de schaal. Aan de andere kant zie je alleen maar de boeken van Calvijn. Kortom, de religieuze argumentatie van de contra-remonstranten. Dat was niet zo vreselijk gewichtig. Wanneer komt er een doorslaggevend element? Wanneer Maurits zijn zwaard als legerleider bij de religieuze geschriften ligt. Het geweld heeft gewonnen. Het geweld heeft gewonnen. Met steun van het leger laat Maurits zijn rivaal Oldenbarneveld executeren, frontaal op het Binnenhof. Het religieuze conflict biedt het perfecte alibi om de strijd om de macht te beslissen. Met de dood van hun beschermheer delven ook de vrijzinnige remonstranten het onderspit. Velen vertrekken, bijvoorbeeld naar Friedrichstad. Een stad van een tolerante Duitse vorst. So, der Herzog Friedrich war lutherisch evangelisch, ließ es zu, dass hier eine freie Religionsstadt entstand, aber mit dem Gedanken im Hinterkopf, dadurch Bevölkerung zu ziehen. Und deswegen ist es nicht verwunderlich, dass in diesem Ort 7 verschiedene Konfessionen ansässig waren. Und die lebten alle friedlich miteinander. Und deswegen hat diese Stadt den Beinamen Stadt der Toleranz bekommen. Ein Reservat für Toleranten. Vandaag de dag zien we tolerantie vaak als erfenis van de 17e eeuw en typisch Nederlands. Maar in die 17e eeuw zelf was die tolerantie allesbehalve vanzelfsprekend. Soms moest je ervoor naar het buitenland. Op de vlucht. En in eigen land? Een man als Vondel probeerde te redden wat er te redden viel. Vondel schrijft dan anoniem gedichten. Zoals bijvoorbeeld Geuzenvesper. En dan schrijft hij... Had hij Holland, hij is dan natuurlijk Oldenbarneveld, had hij Holland dan gedragen onder het hart, tot zijn afgeleefde dagen met veel smart, om het mijn edig zwaard te laven met zijn bloed, en te mesten kraai en raven op zijn goed. Dat laatste heeft natuurlijk te maken met de corruptie,
Want de opbrengst van de landgoederen van Oldenbarneveld ging weer naar zijn vervolgers. En hij schrijft talloze gedichten die allemaal clandestien bij winkeltjes buiten aan de ramen komen. Zonder ondertekening natuurlijk. Want als hij ze zou ondertekenen? Was hij eraan gegaan. In ieder geval in de gevangenis gekomen. Maar dat is fascinerend dat die man dus echt grote risico's voor zichzelf en zijn gezin durfde te lopen om die voor hem noodzakelijke vrijheid te verdedigen. Ja, hij was gevlucht uit Keulen, omdat daar de vrijheid bedreigd werd. En dan komt hij in Amsterdam. Begint het weer? Begint het weer. Van alle kanten wordt die vrijheid bedreigd. Ook door allerlei predikanten die zeggen het dansen moet verboden worden. Loterijen moeten verboden worden. Make-up moet verboden worden. Zelfs gaan ze zo ver dat ze zeggen in de kerk moet het orgel worden verboden. Want het orgelspel, dat verleidt alleen maar tot lichtzinnige gedachten. Het land dreigt eigenlijk helemaal onder de doem van de onderdrukking te komen. Maar door de gedichten van Vondel en door de pamfletten en ook andere schrijvers voegen zich bij hem. Daardoor wordt er een sfeer van vrijheid gecreëerd. Waardoor de Republiek toch een soort toevluchtsoord voor vele vluchtelingen uit Europa kan blijven. Wat ook helpt is dat Maurits, steun en toeverlaat van de steile contra-remonstranten, in 1625 sterft. En dat Amsterdam in de jaren na zijn dood het centrum van de wereldhandel wordt. Uit alle windstreken blijven migranten toestromen met exotische religies. Bijvoorbeeld Joden, Portugese Joden, die een eigen synagoge mogen bouwen. Goedemorgen. Er is bijna geen plek in dit land waar je zo dicht bij de 17e eeuw kunt komen als hier. Bijna alles hier is nog exact zoals bij de opening van het gebouw in 1675. Tot het zand op de vloer en nog altijd geen elektriciteit. Alleen kaarsen die een klein beetje licht geven en een klein beetje warmte. This is a place of great kedusha, great sanctity. The very walls of the synagogue, the ceiling, the lights, reflect generations and generations of pious men and women who literally gave their lives for our people, for our Torah, and for our God. This congregation was founded in the fires of the Inquisition by heroic men and women who risked everything to leave the persecutions of Spain and Portugal, to find a new life as free, as proud, as courageous Jews. And they founded this congregation, Talmud Torah. Wanneer kwamen de eerste Joden naar Amsterdam? 1598. En dat waren zogeheten Portugese Joden. Wat was er met die mensen in Portugal gebeurd? Of met hun families? Die waren uit Spanje gevlucht. In Portugal onder dwang katholiek geworden. En naar Antwerpen gegaan voor de handel. Het waren hele rijke kooplieden die hun afzetgebieden wouden uitbreiden. En dat in Antwerpen niet meer konden. En hoe worden ze hier ontvangen? Met open armen. Vanwege de handel? Vanwege de handel. Want dit zijn mensen die geholpen hebben de zeeweg naar Indië te vinden. Die kenden de zeeweg naar Indië al. En dan zijn ze in Amsterdam. En dan worden ze opnieuw Joods. Ja. Katholiek zijn in Amsterdam is buitengewoon onvoordelig. Want dan ben je tweede langs burger en protestants worden wilden ze ook niet. Dus dan blijft alleen maar Joods over. Dan heeft Amsterdam ineens dus Joden. Is iedereen daar zomaar blij mee? Nee, helemaal niet.
En speciaal natuurlijk niet de Nederlands hervormde kerk... die sowieso al die religieuze minderheden een doorn in het oog is. En ze houden dus die Joden ook zoveel mogelijk in de gaten... en rapporteren regelmatig bij het stadsbestuur dat er weer... Joodse stoutigheden zijn, oftewel dat ze zich weer misdragen hebben. Dus de predikanten gaan naar de burgemeesters. En wat doen die burgemeesters dan? De burgemeesters hebben een oude stelregel... dat de kerk niet voor de politiek is. En aangezien ze heel veel groepen te goed vriend moeten houden... in een pluriforme stad als Amsterdam... zeggen ze heel vaak, zeker dominees... het heeft onze volle aandacht. En wij zullen zien wat we daaraan kunnen doen. En vervolgens gaan ze over tot de orde van de dag. Totdat inderdaad er dus dingen zijn die niet kunnen. Zoals in het allerergste geval natuurlijk... dat er veel te veel seksueel verkeer is... tussen Joodse mannen en niet-Joodse vrouwen. Er zijn ook heel veel onechtelijke kinderen. En het gaat inderdaad, dat wordt een probleem. En dan gaat de gemeente alsnog regels stellen? De burgemeesters gaan regels geven. En dat staat... hierin, ja, dat staat... Handvesten van Amsterdam, 1616. Al zo klaarlijk wordt bevonden dat enige onder haar luiden, dat zijn de Joden... zeer grote en ongebonden licentie gebruiken in het frequenteren... en converseren met de vrouwen en dochteren van deze landen. Dus ja. Nederlandse meisjes. En dan volgt er een reeks verboden, waaronder... met gene christenen vrouwen of de dochteren... in of te buitenhuwelijk enige vleeselijke gemeenschap mogen hebben. Niettegenstaande ook dezelfde van oneerlijk leven mochten wezen. Ja. Dus ook niet... Mocht ook niet, niet naar de prostituee, ze mochten niet naar de hoeren. Joden mochten niet naar de hoeren. Nee. En daar hield iedereen zich aan? Amsterdam zou natuurlijk Amsterdam niet zijn... wanneer daar niet een economische oplossing voor werd gevonden. Voor Joden was namelijk het tarief hoger... dan voor niet-Joden bij de horeca. Dit gaat allemaal over wat de Joden niet mochten, maar ze bleven wel. Dus het leven in de stad had hier toch iets heel attractiefs. Ja, ondanks de restricties mogen ze uiteindelijk toch... open en bloot een prachtige synagoge hebben. Waar, wat in een iedere andere stad in Europa in die tijd ondenkbaar was. De Portugese synagoge was, laten we zeggen, een van de toeristische trekpleisters van Amsterdam. Dat moest je gezien hebben. Het oude volk bezichtigen. Hoe dat in de 17e eeuw ging, kun je hier mooi zien. Die mensen hier vooraan zijn geen Joden. Dat zijn toeristen die naar Joden komen kijken. Joden die hun geloof in het openbaar kunnen belijden. Alleen in Holland. Een Engelse dichter die hier op bezoek kwam, zei... in Amsterdam krijgt zelfs de gekste secte nog krediet. Zolang het de welvaart van de stad maar dient. Halverwege de Gouden Eeuw is er van de religieuze eenheid van weleer niets meer over. Iedereen vindt dat er maar één kerk zou moeten zijn, maar de verdeeldheid neemt alleen maar toe. De tolerantie is, ook voor veel protestanten, pijnlijk. Voor sommigen te pijnlijk. Vondel is uitgerekend, toen hij een jaar of 40 was, katholiek geworden, rooms-katholiek. Dus hij is in zijn jeugd vervolgd door de katholieken, zijn familie althans. Ja. En later schaart hij zich bij zijn vervolgers. Ja, en dat moet zonder twijfel een heel pijnlijke strijd in hem zijn geweest. Dat moet wel. En die ongewone stap heeft hij tenslotte genomen... omdat hij
de enorme versnippering zag en de enorme vijandschap die tussen al die groepen, geloven en sectes begon te ontstaan. Al die protestantse groepen? Ja, die elkaar verkeppenden. En hij heeft toen ongetwijfeld gedacht, dit gaat helemaal de verkeerde kant op. Die versnippering? Die versnippering enzovoorts. En wat ik terug wil is de eenheid wat de voorwaarde is voor de onderlinge liefde waarover Jezus sprak. En toch, hij heeft altijd gepleit voor tolerantie. Ja. Voor het erkennen dat er meerdere waarheden zijn. En dan uiteindelijk keert hij terug tot een kerk die de waarheid, de enige zaligmakende waarheid, in pacht heeft. Ja, dus het is een paradoxale strijd tussen de eenheid van de kerk en de waarheid waarvoor je als christen zou moeten staan. Op een gegeven moment heeft hij gekozen dus voor die eenheid en is daarom katholiek geworden. Is Vondel Groots begraven? Ja, hij was al 91 jaar. Hij was katholiek geworden, maar werd toch alom gerespecteerd. En ze hebben hem met 14 dichters kerk ingebracht. En die dragers die kregen ook een zilveren gedenkpenning met erop 's lands oudste en grootste poëet, portret van Vondel en een stervende zwaan die op dat moment zingend als het ware ten onder gaat. Er zijn mensen die slechter liggen. Ja, nee, de nieuwe kerk is natuurlijk schitterend. En waar ligt hij nou? Daar zijn we net langsgekomen. Hij ligt daar in de hoek. We zijn er al overheen gelopen. Ja, we zijn inderdaad, de grootste Nederlandse dichter ligt daar. Er veegt iedereen zijn schoenen aan af. Ja, nee, inderdaad. Vondel ligt bij de ingang hier. Ter deze plaatse werd den datum te ruste gelegd het gebeente van Joost van der Vondel, Nederlands hoofddichter. Ja. U kent hem uit het hoofd. En hij is begraven hier. Zijn gedachtenis op bijzondere wijze gehuldigd door een dankbaar nageslacht. Dit was een protestantse kerk en de katholieke Vondel laat zich hier begraven. Rara. Ja, dat gebeurde in die tijd geregeld, omdat je in een kerk begraven moest worden. Dat gebeurde nog niet in de open lucht. En je had eigenlijk alleen maar officiële protestantse kerken. Dus er waren geen katholieke kerken om je te laten begraven? Nee. Behalve de schuilkerken? Ja, de schuilkerken, maar dat waren officieel geen kerken. Dus andersom, een protestantse kerk was bereid om een katholiek te graven te leggen? Ja, iedereen kon hier begraven worden. Maar dan lag een katholiek in ongewijde aarde. Ja, en daar hadden ze een oplossing voor bedacht. In de kist van Vondel werd van tevoren 3 schepjes gewijde aarde over hem uitgestrooid. En dat gebeurde met een zilveren schepje uit een zogenaamd beaardingskistje die elke parochie had. En dan werd een katholiek op deze wijze dus toch nog in gewijde aarde begraven. Zo konden katholieken en protestanten samenleven. Ja, inderdaad, ja, met dit soort trucs. Maar ja, die hebben natuurlijk wel veel oorlogen en bloedvergieten voorkomen. Leven de trucs. Tolerantie op zijn 17e eeuw. Ja, inderdaad. De dood kende geen onderscheid. Stel je voor, als eerste door een primitieve microscoop kijken en ontdekken wat nooit eerder is gezien. Swammerdam wilde met zijn werk de grootheid Gods laten zien. Ik presenteer u al hier de almachtige vinger Gods in de anatomie van een luis. Maar mag je de schepper zijn geheimen wel ontfutselen? In de reglementen voor de anatomie staat ook dat het verboden is om gedeelte van het lijk mee naar huis te nemen.